Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. We hadden het er net al over. De Nederlandse minister-president Dick Schoof bezoekt Curaçao. Het is onderdeel van een kennismakingsbezoek waarbij hij achtereenvolgens Bonaire, Aruba, Curaçao en daarna de bovenwinden bezoekt. En Dick Schoof was hier al eerder geweest, maar niet als premier. Op Curaçao heeft hij vooral een bezoek gebracht aan de marinebasis. En op maandag heeft hij gesproken met de regering en het nieuwe parlement. En Dick Schoof gaf een persconferentie en kijk hier naar de compilatie van de belangrijkste vragen en antwoorden van de minister-president. Bontardi, goedemiddag allemaal. Voor een veiligheidsman als mijzelf is het geweldig om een persconferentie te geven op deze marinebasis van het Koninkrijk. Elke dag wordt hier door alle mannen en vrouwen keihard gewerkt aan het bewaken van de grenzen van ons Koninkrijk. Ik ben blij als minister-president ook dit deel van het Koninkrijk te kunnen bezoeken. Ik ben niet voor het eerst in het Caribisch gebied, maar wel als minister-president. Eigenlijk een soort hernieuwde kennismaking. Het is ontzettend belangrijk om goed samen te werken binnen de verschillende landen van ons Koninkrijk. Uiteraard altijd op basis van gelijkwaardigheid en respect voor ieders autonomie. Gezien de toegenomen geopolitieke spanningen in de wereld, die ook het Caribisch gebied raken, was het goed om bijgepraat te worden door de commandant der zeestrijdkrachten in het Caribisch gebied. Daarnaast hebben we ook gesproken over de bestrijding van de grensoverschrijdende criminaliteit, het bieden van humanitaire hulp en de rol van Defensie in het verlenen van bijstand wanneer landen in het Caribisch gebied daarom vragen. Morgen zal ik uitgebreid spreken met minister-president Pisas en zijn raad van ministers. En ik kijk er naar uit om met ze te spreken over hun inzet voor Curaçao de afgelopen jaren en hoe we de samenwerking tussen onze regeringen verder kunnen versterken in de toekomst. Daarna spreek ik met de nieuwe leden van de Staten. Ze zijn vandaag door de gouverneur beëdigd en ik ben nieuwsgierig naar wat zij voor Curaçao willen gaan betekenen, ook de komende jaren. Nederland geeft met de landen gezamenlijk inhoud en invulling aan de uitdagingen waar het Koninkrijk voor staat in de wereld. Niet alleen omdat het statuut dat zegt, maar ook omdat het geheel van onze samenwerking in de wereld meer effect heeft dan de som der delen. Als kabinet werken we bijvoorbeeld samen met Curaçao, Aruba en Sint Maarten aan goed bestuur en solide financiën. Dit zijn belangrijke randvoorwaarden voor economische zelfredzaamheid. Een goed werkende economie draagt daarbij aan een groeiende zelfredzaamheid voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. De bestaande samenwerkingen via het landspakket zullen we kunnen voortzetten. Er zijn mooie stappen gezet als het gaat om financieel beheer, hervormingen van de Belastingdienst, verlagen red tape bij de ondernemingen en de dienstverlening van de overheid. Samenwerken is niet alleen een blijvende gezamenlijke opgave, maar ook een gezamenlijk belang van de 4 landen van ons Koninkrijk. Ik wil Curaçao danken voor de hartelijke ontvangst. Ik heb het land eerder bezocht en herken wederom de warmte en de mensen en de cultuur. Hopelijk tot snel. Dankjewel, premier Schoof. Nu is het tijd voor een vragenronde. Vraag je naam en welk medium je representeert. Bij wie mag ik? Ja, Oscar van Dam. Goedemiddag, Bontardi. Oscar van Dam, ik werk voor de Extra en ook voor het ANP. U bent een veiligheidsman, u noemde het als een van de eerste woorden. En u bent nu heel dicht bij Venezuela. Dat land, daar gaat het niet goed mee. Die veiligheidsrisico's rond Venezuela worden eigenlijk voor een leek met het jaar groter. Het wordt steeds slechter, mensen gaan meer vluchten. Hoe ziet u dat? U bent nu zo dicht bij Venezuela, bent u ook zelfs bij het water geweest. Wordt het met het jaar hoger, het veiligheidsrisico voor Curaçao en de andere eilanden hier? Nou, ik denk dat we ons allemaal zeer goed bewust zijn van de ontwikkelingen in Venezuela. De Nederlandse regering heeft zich daar ook over uitgesproken. Ik denk dat ook hier de regeringen van Aruba en van Curaçao natuurlijk zorgen hebben over de ontwikkelingen in Venezuela. Dat is ook een van de redenen waarom ik denk dat het goed is dat we die samenwerking ook vanuit de kustwacht, vanuit Defensie, verder met elkaar versterken. Zodat we gezamenlijk als Koninkrijk goed voorbereid zijn. Of het nou gaat om een vluchtelingenstroom of dat het gaat om andere vormen die voor deze landen in het Koninkrijk nadelig kunnen zijn. En daar kan men op Nederland rekenen. Die hebt u waarschijnlijk nog niet gezien. Nee, die stonden er nog niet toen ik binnenkwam. Ze schreeuwen Free Palestine. Wat wilt u tegen de betogers zeggen? We zullen u waarschijnlijk niet zien. Ze zijn ongerust, ze zijn teleurgesteld in de positie van de Nederlandse regering.
Wat wilt u tegen de betogers zeggen? Nou, datgene wat ik ook met enige regelmaat zeg in Nederland. Dat als je de beelden ziet in Gaza, dat vreselijke beelden zijn. En dat Nederland staat voor het zorgen dat de gijzelaars, die al nu meer dan 1,5 jaar worden vastgehouden door Hamas, dat die echt moeten vrijkomen. Dat de humanitaire hulp en de blokkade die op dit moment op die humanitaire hulp wordt gelegd, dat die moet worden opgeheven. Heeft Nederland ook veroordeeld. Dat het belangrijk is dat die humanitaire hulp op gang komt. Dat Nederland elke keer kijkt op stap voor stap hoe we reageren op de oorlog tussen Israël en Hamas. Want daar gaat het eigenlijk ook om. En dat Nederland blijft streven naar een staakt het vuren. Daarvoor alle diplomatieke middelen inzet. En uiteindelijk willen komen tot een duurzame vrede en een 2-staten-oplossing. Dat is waar Nederland voor staat.